Op woensdag 6 maart werd het Europees Centrum voor Circulaire Bouw en Transformatie, afgekort het ECCBT, officieel gelanceerd op de Brightlands Smart Services Campus in Heerlen. Een feestelijke opening voor een initiatief uit Zuid-Limburg dat gaat voor duurzaam en een voorbeeld geeft aan de rest van Nederland. And in a moment from now we will welcome also our dimissionair staatssecretaris van Infrastructuur en Waterstaat. We are expecting that she will be with us soon, and it's fantastic that she is coming from Den Haag to us, because her presence here today truly underlines the importance of what we are launching here today. So we are delighted to have her. It's my distinct honor and pleasure to follow her and welcome all of you at this event, which is the launch of the European Centre for Circular Building and Transformation, which really started as a WhatsApp message to my civil servants and has blossomed into an almost reality, which is I think very exciting. Dat is niet alleen voor Heerlen, maar we doen dat met een heel grote club eigenlijk aan universiteiten, hogescholen, bouwbedrijven, overheden, overheidstakken zoals de RD4 bijvoorbeeld ook. Niet alleen in Heerlen, maar in heel Parkstad en daarbuiten ook de EU-regio. Dus echt over de grenzen heen kijkend, Nederland, België en Duitsland. En de reden dat we dat zo breed trekken is omdat onze regio's over grenzen heen eigenlijk best wel veel op elkaar lijken. En dat we ook veel van elkaar kunnen leren. En zeker waar het gaat over die circulaire bouw, is dat het geval. Nou, wat is de circulaire bouw? Dat is dat je, als je kijkt naar de bouw niet alleen als een systeem waar je steeds nieuwe materialen in pompt, maar juist de materialen die al bestaan, die ook al in onze huizen zitten, dat je die blijft hergebruiken in kringlopen. Dat doe je omdat het goed is voor het milieu. Als je de hele tijd nieuwe materialen moet gebruiken, dan is dat ook een belasting op het klimaat. Maar je doet dat ook omdat je daarmee waarde uit de lokale omgeving kunt halen. Je hoeft dan niet tegels uit Vietnam te halen, bij wijze van spreken, maar je kunt ze halen uit een oude stoep of uit een oud huis. Dus je ontsluit ook nieuwe economische en daarmee sociale waarden voor de regio. En het idee is dat het Europees Centrum wat we vandaag hebben gelanceerd daarin een leidende rol gaat spelen. In de eerste plaats in de regio, in Parkstad en in Heerlen. Maar, en dat zei de staatssecretaris vandaag ook, heel belangrijk, ook juist breder getrokken, namelijk landelijk en misschien nog wel verder. Dat je als regio zegt, hier zijn wij nou goed in, hier zijn wij mee bezig. En op die manier ook een exportproduct maakt van die expertise. Nou, in een notendop is dat wat we hier vandaag gedaan hebben. Het is mooi om met mensen die er al veel van weten samen te komen. Maar uiteindelijk moeten we dit allemaal doen en doen we dit ook allemaal omdat je uiteindelijk als bevolking daar beter van wordt. Wat betekent het? Uiteraard in de eerste plaats wat ik zei, dat milieu. 50% van al het afval wereldwijd komt uit de bouwsector. Als we toegaan naar gezond klimaat, dan moet je dus ook iets doen aan de manier waarop de bouwsector werkt. Dat is voor iedereen op de hele wereld belangrijk. Er zijn geen banen, er is geen gezondheid op een dode planeet. Dat is één. Het tweede is dat als je inderdaad hiervan, dus van de circulaire bouw, als je daar een groeisector van weet te maken, dan ontstaan er ook banenkansen, ontstaan er gewoon bredere economische dynamiek, waar de inwoners van Parkstad, maar van Limburg in den Brede, aan alle kanten van de grens, iets aan hebben. Dus zo vallen die dingen in elkaar. Nou, in de eerste plaats is het natuurlijk mijn thuisgrond. Hè. Ik kom uit Zuid-Limburg, dus ik ben er ook wel heel erg trots op dat dit soort mooie initiatieven hier worden ontwikkeld. En wat ik heel erg bijzonder vind aan het initiatief in Heerlen is dat ze zich met name ook richten op circulaire bouw. En dat is heel erg belangrijk omdat de bouwsector die gebruikt 50% van alle grondstoffen in Nederland. En we willen natuurlijk een heleboel huizen wonen, ook hier in Parkstad bijvoorbeeld. Maar daar moeten we wel ook de grondstoffen voor hebben en op een slimme manier gaan bouwen. En circulair bouwen, dat kan daar echt een hele belangrijke sleutel zijn voor de oplossing. Nou, we willen graag in 2030 dus 50% circulair zijn en in 2050 helemaal. Dus dat betekent dat je dan geen afval meer hebt. Hè. Dat is waar we naartoe willen werken. Dat alles wat je weer zeg maar niet meer gebruikt, dat je dat weer terugverwerkt tot hoogwaardige nieuwe grondstoffen. En we zijn wel heel ambitieus, moet ik daar eerlijk bij zeggen. Dus of we onze doelstelling in 2030 gaan halen, dat weten we nog niet. Maar ik heb altijd gezegd, ik wil die lat hoog laten liggen. Want ik heb liever dat we met z'n allen proberen over die hoge lat te springen dan dat we er zo overheen stappen. Want we zijn hier wel ambitieus. En het mooie is dat dus nu Heerlen en heel veel partners die daarbij aangesloten zijn, een hotspot wil worden op het gebied van circulair bouwen. Ja, en dat hebben we heel hard nodig in Nederland. Dus ik hoop ook echt dat, dat we hier vanuit het zuiden een oplossing kunnen bieden voor een heel belangrijk vraagstuk. Niet alleen voor heel Nederland, maar ook nog breder dan dat. En we hebben daar een enorme uitdaging, ook als je kijkt naar bijvoorbeeld stikstof. Hè. We kunnen niet meer alleen maar traditioneel blijven bouwen. En als wij daar hier in het zuiden een oplossing voor kunnen verzinnen, dan zijn we daar in heel Nederland enorm mee geholpen. Dus dat is wat Heerlen, Parkstad op dit moment uniek maakt.
One.